ZVL. Omroep ZVL. U zou het misschien niet zeggen, maar hier achter mij is een archeologische hotspot gevonden in de gemeente Hulst. Nou zeg ik gevonden, die hebben ze zelf natuurlijk ook wel een beetje opgezet met behulp van een vrijwilligersgroep. Wij gaan eens kijken wat hier zoal te vinden valt. 1, 2, 3. En hiermee is de hotspot geopend. We zijn heel verheugd en blij om de eerste hotspot te zijn. Ja, en wat houdt dat precies in, deze hotspot? Het is een publieksplek die voor iedereen toegankelijk is. En waarin de werkgroep archeologie toont wat ze allemaal doet en wat ze allemaal kan. Mensen kunnen ook hun eigen vondsten meebrengen. Of kijken of er interessante werkzaamheden zijn hier, die praktische bezigheden zeg maar. Hè. Ja, dus, vooral dat laatste, mensen kunnen hun eigen vondsten meebrengen, dat zal denk ik toch wel heel interessant zijn voor een hele hoop mensen. Ja, we hebben hier toch een paar scherfologen in ons midden die kijk hebben op potscherfjes en een beetje kunnen dateren in welke eeuw dat zo thuis hoort. Dus we zijn benieuwd. De hotspot zal voornamelijk gericht zijn op educatie en er zullen dan ook regelmatig schoolklassen langskomen. De kinderen en de scholen en de juffen en de meesters die zijn zeer enthousiast. Ja, het is echt een beleving, een doe-activiteit. Het valt zeer goed in de smaak. Of de hotspot zich ook definitief kan vestigen in Hulst hangt af van de belangstelling vanuit de omwonenden. Voor ons is het een experiment om eens eventjes met rustig aan te beginnen en eens te kijken of er belangstelling is van het publiek. We wonen hier natuurlijk niet in Amsterdam, maar in Hulst. Hè, dus eens even kijken of er überhaupt belangstelling is. Dus we hebben een stuk of 5, 6 data gepland de komende maanden, dat we hier de zaak openstellen. En dan gaan we evalueren of dat levensvatbaar is, of we daarmee doorgaan. Voordat de hotspot geopend kon worden, hebben veel vrijwilligers en deze archeoloog zich jarenlang ingezet voor een dergelijke plek. Ja, dat is een hele lange weg geweest. We zijn al, ik denk, 7 jaar bezig. En de voorwaarden waren eerst veel strenger. En in grote steden is het natuurlijk, waar heel veel opgravingen zijn, is dat makkelijker te doen. En hier in Hulst, is het toch wat minder bevolkt dan bijvoorbeeld Rotterdam. En we hebben het toch met de vrijwilligers, met de werkgroep Archeologie Hulst, voor elkaar gekregen. Ja, wat moet ik dan voorstellen bij voorwaarden? Wat wordt er dan voor voorwaarden gesteld? Nou, heel belangrijke voorwaarde is dat de mensen, de inwoners mee kunnen doen. Dus dat er iets te doen is, bijvoorbeeld scherven plakken of meedoen met een opgraving. Dat willen we ook nog graag, de zogenaamde de pop-up archeo-hotspot. Ja. En dat de gewone burger ook gewoon mee kan doen met archeologisch onderzoek. Ja, dus er is nog iets in ontwikkeling ook zelf, er komt nog meer. Ja, er komt nog meer, dat zijn we nog mee bezig. Want heel veel mensen hebben een droom, ik wil ook altijd archeoloog worden. Ja. En op zo'n dag kan dat. En dat dit hopelijk binnenkort kan, is volgens deze archeoloog ideaal in een omgeving als Hulst. Zeker de binnenstad van Hulst is eigenlijk één grote vindplaats. Waar eigenlijk vanaf de prehistorie, Romeinstijd hebben we dat niet, vondsten ook zijn gedaan. En middeleeuwen natuurlijk vooral, van de belegeringen en natuurlijk de vestingstad. Dus we hebben hier eigenlijk vrijwel alle periodes. Okay, dus eigenlijk een walhalla voor iemand zoals u? Ja, absoluut. ZVL. Omroep ZVL.